bueno, no stay. Enviamos dank naar Jesus. We zijn nog een keer, geven dank aan Jezus. Juist, we zullen meteen te doen aan onze Roseia, Bida, Forza. Dus we zeggen wat die lanti. Want zij geeft ons adem en leven zodat we verder kunnen gaan. Juist, meneer onze bisa kawa, maar jango joske. Te cobra inteiro. Daarom is we hebben ons ook een Michael zeggen. Mute. Uw Micah Brie. Juist. Zoals we al hadden gezegd, morgen, met Gods wil. Juist, ons daarbij un dia douche tremendo, después el servicio. Zullen we een heerlijke dag na dienst. Juist, camino nos tingende en kuta a DCD, die entregan aan vida de man die Jesus. Waar we mensen hebben die hadden besloten om hun leven in de handen van Jezus te geven. Juist, en DCD hebben we ook kunnen bij casa con Cristo Jesus. Ze hebben besloten dat ze niet met Jezus gaan trouwen. Correcto, que men zit een miljoen decisión cogiendo por tuma. Het is de beste beslissing dat een mens kan nemen. Mas Jesus, we não temos de dúvida de Jesus, mas este esposo perfecto. Want in Jezus hoef je niet te twijfelen, want Hij is de perfecte echtgenoot. Juist, Bijbel wijst aan niet peken nou peken, men die perfect tot en met De is Bijbel ontstaan. heeft gezegd dat hij niet eens had gezondigd, dus Hij is de perfecte partner. Juist, que men zit in massa in de bisa wel Steven, we zeggen de passen como com Jesus te perfecto. Als er meer mensen zijn die wil zeggen, Steven, weet je wat aan de hand is? Juist. Omdat Jezus perfect is. Anterior mi quer saber de bij casa con hem, mitam be sábado. Ik denk dat ik ook komende Sabbat met hem ga trouwen. Anterior mi quer saber de bombini, o por bini, anterior botambe por forma parte di matrimonio sábado. Dan wil ik je zeggen, je bent welkom, je kan komen, je bent welkom en dan kun je ook deel uitmaken van de huwelijks. Aanstaande stap. Com Cristo. Met Jezus aanstaande stap. Oké, quem nós vai tratar hoje noite? Wat gaan we vanavond behandelen? Oké, nós veremos el título. Hebben we de titel gezien? El título de Bisa, si vos no gusta, bolaga. Als je het niet leuk vindt, dan laat je het maar. Así na mitad y así na mitad queda. Ik ben zo en zo blijf ik. Juist, vervelend thema, no? Vervelende thema, hè? Oké, primeiro nós vai de Angela, ons vai de een palavra oração. Voordat we daarin gaan, laten we voor het gebed. Juist, nós Teresa. Tada Santo, nós te agradecemos a dank a noite. Onze Vader, we danken u vanavond. Juist, Senhor, que aí nós vamos abrir a palavra dia mais. Dat we nogmaals uw woord kan openen. Assim, Senhor, que a porcinha nós, Kiko boqueia de nós. Zodat u ons kan leren wat u van ons wil. Sim, a nossa Deus. Leer ons, Heer. Mas nós que sabe mais de botar, nós que vamos preparar-nos. Want we willen meer van u weten, Heer. We willen dat u ons voorbereidt. Ja, is we zo'n saco op beneden de cirkel, pero nós que está klaar. Want we willen dat uw wederkomst dichtbij is en we willen klaar voor zijn. Você está em uma posição de meu Senhor e também de irmã Liselot. Daarom, Heer, neem over mij en ook zuster Liselot. Ja, Senhor, que eu pone a palavra de Liselot sua boca para traduzir. Zodat je de woorden in zuster Liselot mond kan zetten, zodat zij kan vertalen. E me também, Senhor, vai por usar em papai através de mim. En ik ook, zodat u me kan gebruiken om door middel van u te spreken. Sim, Senhor. E assim, Senhor, esconde-nos, baudi bohalanan, assim, avos por salir para adiante. Schuil ons onder uw vleugel, zodat u tevoorschijn komt. En nos pedimento em nome de Jesus. Amém.
Dit vragen we allemaal in Jezus Christus. Amen. Amen. Tremendo. Ok. Dus assim está conosco bem deal que tópico a noite. Aqui We dan. gaan vanavond naar deze topic dealen vanavond. Ok, nós cana rápido de Filipenses na 2:3 nos primeiro versículo de a noite. Onze eerste vers is Filippenzen 2:3. E deve não assim nada com atitude de egoísmo ou orgulho, mas com humildade laga cada de vós considerar o outro mais importante que o mesmo. Versículo 4. Não busca vosso interesse personal só, mas busca também o interesse de outro não. Ok. Importante parte aqui está, segundo nós também desarrollar o tema veloce, versículo aqui. Heel belangrijk is deze versen. We kunnen dat zien aan de hand dat we deze thema gaan ontwikkelen vanavond. Juist. A sombra nós começa para fora, drentando ding e cura. We zijn buiten begonnen en dan zijn we in het tuin van de heiligdom Juist. ingetreden. Correto. E pareja of e indivíduo mesra volg cada passo ding e santuário. De echtpaar of de individu moest alle stap volgen in de heiligdom. Juist. En não para falha nenhum pira só. Ze mogen geen één missen. Passou você falha e não está completo. E não pode guardo reconciliar of perdonar. Als die eentje voorbij is of over heeft geslagen, kan hij niet reconciliar, verzoend worden, geen verzoening krijgen. Juist. Talvez seja importante para nós pôr a cana de ter cada parte de santuário. Daarom is het belangrijk dat we alle delen van de heiligdom lopen, bewandelen. Correcto. De Senhor é ponto estava de estar com Deus que guarda of topa nos de lugar santíssimo. De punt is dat God op ons wacht, dat God ons wil ontmoeten in de allerheiligste gedeelte. Juist. Den sua presença. Den sua presença. In zijn aanwezigheid. Juist. Pero mientras que Deus te guarda, não sei não. Maar nu, terwijl God op ons opwacht daar in de heiligste. Juist. Algo me será passa mientras tanto de mente de tanto e homem of e mulher. Er moest iets in de gedachten van de ondertussen gebeuren van de vrouw of van de man. Juist, mas agora bom Deus que topa que pareja de lugar santíssimo camina e arca de aliança da. Denk eraan dat God met de echtpaar in de allerheiligste deel wil ontmoeten waar de ark is. Juist, então dinge arca de aliança tem parte hoop importante qual é 10 mandamentos. In de ark van verbond, daar zit iets heel belangrijk erin, dat is de 10 geboden. Juist. Agora, o 10 mandamentos, a lei de Deus, está representa o caráter de Deus. De 10 geboden, de wet van God, vertegenwoordigt het karakter van God. Ok. Agora, se é pareja of é indivíduo bem de presença de Deus, als de echtpaar of de individueel in de aanwezigheid van God komt, pero não caráter não está match com o outro. En hun karakter gaat niet met elkaar samen. Dus é indivíduo para com Deus, não caráter não está mesmo com. Dus dat de karakter van die individuele en met God niet samenhangen, niet hetzelfde zijn. Juist. In matrimônio é eenheid no toma lugar. Dan kan de eenheid niet plaatsnemen. De outra palavra, não por vira uno, dus não por é sello de Deus.
Met andere woorden kunnen ze niet één worden en ze kunnen de zegen van God niet ontvangen. Ok. Dus eu reta foi de curar e prome meio de santuário, por favor. Nog een keer? Juist. Dat pensei voor die e curar, na e prome parte, altar de sacrifício. Daarom is het vanaf in het tuin bij de offeringsaltaar. Juist. Foi não Deus começa a preparar a mente para o word transformar para topa com ele de lugar santíssimo. Daar begon God alvast de gedachten op het hart van de persoon klaar te maken, zodat met God in de allerheiligste gedeelte kan ontmoeten. Juist, pessoal, é karakter na met zijn match. Met zijn match, não é Want daarbij. het karakter van God en van de mensen moet hetzelfde zijn, anders gaat het niet. Juist, pessoal. Bijbel diz dois locanos juntos, sin a nota de acuerdo. Want de Bijbel zegt, zullen twee samen lopen of wandelen terwijl ze niet eens zijn? Juist. En daarbij toch? Dat gaat toch niet? Als we Amos 3:3. We zullen kijken in Amos 3:3. Ok, vamos comer de Amos 3:3 para nos ver Kiko escritura da Bizanos. Aqui dan. We gaan kijken wat het geschriften ons daar zeggen. Amos, esconde para mim. Ja, Amos. Ok, ele visa dois gente tá cana junto, se cinco não abai de acordo com o outro. Kunnen, Ja, que men dois não po cana junto, na mesa tá de acordo com o outro. twee kunnen niet samen wandelen tenzij ze eens met elkaar zijn. Ja, is que men na mesa po match. Ze moeten bij elkaar kunnen passen. Ja, is mesmo coco e hombre we ora na casa, e Bijbel bisa, no mitra uma ajuda doku ta paz cubo. Het is precies hetzelfde tussen man en vrouw wanneer ze trouwen. De Bijbel zegt, ik zal een helper maken of een helpster maken die bij je past. Juist. Amire, mas o homem se tem meu pensamento, e meu propósito, e meu caráter. Want je moet van dezelfde gedachten zijn, dezelfde doelstelling en dezelfde karakter hebben. Mesmo cor nós que casa com Cristo, e mesmo propósito, e mesmo caráter, e mesmo mente. Dat is ook wanneer we met Jezus willen trouwen, moeten we ook dezelfde karakter hebben, dezelfde gedachten hebben en dezelfde doelen hebben. Juist. Dat percebe nota sali bula dentro do lugar santíssimo. Senão we doen passo door. Ja. Daarom ga je niet in één keer naar de Allerheiligste. Je moet alle gedeelten langs gaan. Juist. Que met tiki Deus te passa com o que ding, para o transformar dinge processo. Dus God wandelt met je beetje bij beetje bij alle tafels, zodat je getransformeerd worden. Juist. Maar mire, tiki Deus kan. Awo. Lago nos waka wa yere nos mira. Gisteren hebben we gezien. Que o matrimônio é onde señalan que Cristo subvenida está cerca. Huwelijk is een van de tekenen dat Jezus een wederkomst nabij is. Ja, especialmente nós visa é série que nós bezig deal com ele, tá gewoon meramente série. Daarom zeggen we de serie waarmee we nu bezig zijn, is niet zomaar een serie. Ja, is niet gewoon pareja ribas um mês, braça com sunchi ribas um mês. Het gaat niet alleen maar over de echtpaar op zichzelf van knuffelen en kussen op zichzelf. Juist. Het is mais aí, het is een preparação para vida eterno. Het gaat verder dan dat. Het is een voorbereiding op de eeuwige leven. Juist. En wij dizer rapidamente. De visa. De boek is Selected Messages. De visa. Wat zegt in het boek van Selected Message? Ja, ele visa, Deus está trabalhando constantemente para compensar a deficiência na dinheiro. God
het zegt van God werkt constant om de tekortkomingen aan te vullen. E devisa hasta arrependimento te worden produzir a través de gracia. Zelfde bekering wordt, dat is een product van genade. E devisa ora het ding e coração para obedecer Deus. Wanneer het in onze hart is om God te gehoorzamen. Ora ta hasi esfuerzo para e meta aqui. Wanneer we onze best doen voor deze doel. Jesus está aceitar e caráter e esforço aqui como e melhor serviço. Aanvaardt Jezus deze moeite en deze karakter voor de goede dienst. Als een goede dienst. Diende. Van de mens. E ta compensar a deficiência com seu mérito divino. Bonita. En hij zal de tekortkoming aanvullen met zijn hemelse mogelijkheden. Het is pero en nota acceptar slang, que está declarar de team fé. Maar hij accepteert niet degene die zeggen dat ze geloof hebben. Ja, oké. Danger. In hem. Juist, sin embargo, de desleal na el mandamento de su tata. En toch zijn ze niet legaal, niet trouw aan de geboden van zijn vader. Oké, no está tende hoop de fé. We horen heel veel van geloof. Juist. Pero nos mester tende hoop mas de obra. Maar we moeten nog meer horen over de daad. Hoop je dat gaina mes alma door een religion tolerante, compassivo en sin cruz. Heel veel bedriegt hun eigen ziel door een tolerante religie te leven. Compassivo, wat is compassivo in Engels kijken? Compassief. Ja, en compassief zonder het kruis. Ja, espero Jesus também se ende que vim buscar me of se ende que seguir me, lage ninguém sumes. Maar Jezus zegt, als iemand me wil volgen, moet ze zichzelf afwijzen. Sim, toma sua cruz e seguir me. Neem het kruis van Jezus en volg hem. Of neem het kruis en volg hem. Correcto. Dus, de outra palavra, é processo aqui importante para nos passar ding. Met andere woorden, deze proces is heel belangrijk om doorheen te komen. Se nós que worden perdonar, reconciliar. Als wij willen vergeven worden en verzoend worden. Juist. Awo, se gente bisa, assim na mita queda, é um problema. Maar wanneer de persoon zegt, ik ben zo en zo blijf ik, dan hebben we een probleem. Juist, ora gente bisa, não vende te bem cambiar-me, mas nem mita assim na mita queda. Wanneer de persoon zegt, niemand kan me veranderen, zoals ik ben, zo blijf ik. Juist. Waarom né? Tanto de matrimônio of riba sumes, é te cana que pensamento é. Zelf in het huwelijk, op zichzelf loopt hij met dit gedachte. Que te queda com seu caráter, maneta e nota cambia para nieuwende. Dan blijft hij met die karakter. Hij verandert voor niemand. Tem problema, dingen die je divisio. Dan heb je een probleem op de dag des oordeels. Ja, is maar Deus a verwacht de processo, o carácter mestre wordt transformado para a glória de Deus. Maar God had verwacht dat gedurende het proces dat je karakter getransformeerd werd voor God. Correcto, então a transformação de carácter não depende de nenhum outro ende,
sino abo, su karakter met zijn worden transformeren. Het transformatie van karakter is niet afhankelijk van niemand, maar het is afhankelijk van jezelf. Juist, we zo denken we zijn Senhor, pero dat door con Steven, als kiko, dan PC, amita, si tal y tal. Bij de dag des oordeel kun je niet zeggen van heren, het is omdat broeder Steven dit en dit had gedaan, daarom doe ik dit en dit. Juist, of amita we zeggen, no, dat door con even afaya, te grita amita, PC me grita back. Juist, we zeggen, no, abo, Steven. Of dan zeg ik nee, omdat even tegen me had geschreeuwd, toen had ik tegen haar terug geschreeuwd. De Heer zegt nee Steven, het gaat om jou. Juist, dat is waar aqui. Então we sabem, alto e mais alto com o pensamento humano por alcançar. Boven en bovenal het gedachte, het menselijke gedachte. Juist, het desejo de Deus para construir. Is de wens van God voor zijn kinderen. Juist, piedade, piedade, goedheid, of semelhança na Cristo, gelijkenis tot God. Tá ego of meta que nós me alcançar. Is de doel die we moeten bereiken. En we zouden diante cada estudante tem caminho a abrir para processo contínuo. Voor elke student is er een weg, is er een open pad of voor een continu proces, voor een groeiende proces. Juist. Dus dat komt, Deus que forma na santificação de vida largo. Waarom? Want God wil ons vormen. Heiligheid is gedurende de hele leven. Juist, het is een proces continuo, terwijl we zoals zijn. Het is een dagelijkse proces totdat Jezus terugkomt. Nos turlo worden probado, man. Tur. Hombre, mulher, soltero of no soltero, nos te worden probado. En ieder van ons zal getest worden. Man, vrouw, getrouwd, enkeling, we worden allemaal getest. Juist, we zullen nos tur tingo worden transformar back dingen imagen die Dios patopa kune de lugar santíssimo. Want we moeten allemaal getransformeerd worden in Gods gelijkenis, zodat we met Jezus Christus kan ontmoeten. Dus die kon wak, etata tinko mira Cristo dembo. Want het Vader moet Jezus in jou zien. Ja, is het de manier bis het tinko busca wak en nome se po mirabo. Hij moest zoeken om te kijken, hij moest jij niet kunnen zien. Ja, maar als je mirabo, wordt een probleem. Want als hij u ziet, dan heb jij een probleem. Dus hij die wak, hij die como dices, não gente no po mirame e queda na vida. Want hij zegt van niemand kan me zien en in leven blijven. Dus Pablo die nos vida met se escondi com Cristo den Dios. Daarom zei Paulus, onze leven moet verschuild zijn in Jezus Christus. Dat zien we zo nos por queda na vida. Zo alleen kunnen we in leven blijven. Dus Cristo te berg nos, Cristo te cover nos. Want Jezus beschermt ons. Ja, isso sua justiça também conta para Ami e Abo. Want zijn gerechtigheid gaat tellen voor jou en mij. Pero tata, no meste por mira Ami e Abo direct, plain. De Vader moet ons niet kunnen zien, jij en ik. Senão nós temos problema, dingen vício. Want anders hebben we een probleem in de Sim, ja, digo outra palavra. in de rechtbank. Oké, dus se me bisa, se na mita queda problema grande. Als ik zeg zo ben ik, zo blijf ik, dat is een groot probleem. Dus je retata de mirar, want je hebt een queda na vida. Want dan word je door de Vader gezien en dan kan je niet in leven blijven. Juist.
Ok. Pensei que we este matrimonio te un kiko, un trabajo de vida largo. Daarom zegt het zelf, het huwelijk is een levenslange werk. Het is snanku casa te drenta un school voor die qua nunca nan logrado ding e vida aqui. Degene die het zegt van degene die gaan trouwen, die treden een opleiding binnen dat ze nooit kunnen afronden. Ja, is bijvoorbeeld santificación, vida largo. Want er is heiliging levenslang. De matrimonio, wat worden die test forma kibra. In het huwelijk word je getest, gevormd en gebroken. Tem un proceso de vida largo. Het is hetzelfde proces van het leven lang. Dus ik denk Dios que formabo, amiabo. Want God wil je daarin vormen, jij en ik. Si we no tiene un pareja, vos suppose que casar con Cristo, sí. Als je geen partner hebt, het is van jou verwacht dat je met Jezus wel getrouwd bent. Que men no tiene ningún gente, no te suppose que tiene gente soltero in het mundo aquí. Dingen sentido ahí. Er wordt niet verwacht iemand die alleen is in deze wereld. Dus Jesus die etakuvo, de verdad tiene fin. Want Jezus zegt, ik ben met u tot het einde. Que men die abo com Jesus, dembo so relación. Want jij en Jezus in jullie relatie. Tá un school voor die qual nunca lo logrado, es un proceso sin fin. Het is een school waar je nooit je diploma behaalt. Het is een oneindige proces. Correcto, dus matrimonio é um assunto de vida of morto, cielo of fierdo. Huwelijk is een zaak van leven of dood, hemel of hel. Oké, dus dat wil commissaris zeggen. En niet dat ik dat weet. Dat horen in onze bolle wij back naar Filippenzen 2, 3 en 4. Dan gaan we weer terug naar Filippenzen 2, 3 en 4. Ja, ik ben zo awonos per comprende Pablo en tiki mamio. Maar nu kunnen we Paulus wat beter begrijpen. Maar zo wat, ja, is zo, si mi tinko topa Jesus de lugar santíssimo. Want als ik Jezus moet ontmoeten in de allerheiligste plek. Ja, is een mooie palavra te fit, het is zo asiento. En nu krijgt het woord zijn plek. Dus dat is gewoon no hace nada a ver con actitud de egoísmo of orgullo. No hace nada. Je kunt het in je eigen vertaling lezen. Yes, correcto. Então, ele diz, mas com humildade, laga cada de vós considera o outro mais importante que o mesmo. Ele diz, não busca vosso interesse personal só, mas busca também interesse de outro. Não? Você mire? Que men, de outra palavra, a word, me não pode self-centered, mas... we kunnen met andere woorden, we kunnen niet meer zelfzuchtig zijn. Juist. Mas uma de com, então solamente enquanto de mim mais. Want het gaat niet meer alleen om mij. Mas ja, is gewoon met die saca nummer die Jesus zo. Nu moet ik de naam van Jezus uithalen. Que me no bisa, maar neem je ta assim met de keren si bo gusto bo laga bo assunto, me bo bisema. Ik kan niet meer zeggen van zo, ik ben zo en ik blijf zo. Maar soms met tinko saca Cristo su cara. Oh, want ik moet Jezus naar voren laten schijnen. Juist, we zitten bij zo'n waak. Dingen boekje die Christian Experience and Teaching of die Hermana White. In de genoemde boek wordt gezegd. Er is een nos unidad de ave mesta de un carácter que te sostener et test die test. Onze eenheid van vandaag moet in de karakter zijn om de test te ondersteunen van de test. Er is een nos ting hopi les passinha. Stoer. We hebben heel veel lessen om te leren. Juist, ik hopi les nang, laten we zeggen, hopi kospa kita. En heel veel om af te leren. Dus er is een Dios die cielo sota infalível. Is zo. Want de hemelse Vader alleen is
onfeilbaar. es não guta querer que nunca dá-lo mestre renunciar a visão preciosa. En degene die denken dat ze nooit moet opgeven aan hun kostbare zicht. Que nunca lo tinha oportunidade para cambiar een opinião. Dat ze nooit de opportuniteit hebben om van mening te veranderen. Juist, lo te querer decepcionar. Zullen teleurgesteld Dus zijn. digo, mientras nós temos na nos minhas ideias Want zolang we aan onze eigen ideeën vasthouden e opinião com persistência determinar, en met en gedachtes, en met standvastigheid aan onze meningen, nós não portem e unidade para com Cristo a receber. dan kunnen we niet de eenheid hebben welke Jezus voor had gebeden. Ja, is que vem die coisa, nós me se laga coisa não cai. We moeten dingen laten vallen. Ok, agora, nós acorda Nabal com Abigail. Herinneren we nog Nabal en Abigail? Juist, Abigail. En toen nós acorda com David, Amanda pedi Nabal algo. Herinneren we nog dat David Nabal wat had gevraagd? Pero ela respondeu de mal maneira, ninguém David rotondamente. En Nabal had op een lelijke manier geantwoord en David absoluut geweigerd. Juist. En toen David op dat moment die waak met bij kaba com Nabal, met bij Matthäus. Op een gegeven moment zei David, kijk, ik ga Nabal vernietigen. Juist, met bij lage kede na bida no. Ik laat hem niet meer leven. Juist, abo mi pai cuba de versículo, essa bota aí em Promessa Samuel, ok? Capítulo 2, 25. Ik ga niet met jou in die versen, maar je vindt het in 1 Samuel hoofdstuk 25. Juist, ok? Vou por esse de, por dar versículo 1 a bem arriba, até com 40, 39. Je kan het vanaf 1 lezen tot 43. Juist. Ok, vou dar história, vou mira com Abigail aqui a deal com esse assunto. Daar vind je het verhaal en je ziet hoe Abigail met de hele situatie had omgegaan. E com Bijbel de descrever o karakter de Nabal. Hoe Bijbel het karakter van Nabal had omschreven. Juist, dit is de matrimonio aqui entre Nabal en Abigail. In het huwelijk tussen Nabal en Abigail. Juist, wat mira Abigail dat een karakter enteramente outro foi seu esposo. Abigail had een heel ander karakter dan haar man. Juist, wakker, nou, poner op pantalla. Dus Abigail dat een karakter die busca paz. Abigail had een vredestichtende karakter. Maar apesar que seu esposo estava bobo, pero esse estava busca paz. Afgezien dat zijn man dom was, maar zij zoekt vrede. Juist, hij estava bruto. Vou ler certo de escritura. Hij was ruw. Juist, pero é mulher que estava assim, paciência, não? Maar het vrouw had geduld. Que me é mulher não avisa, ai não, pessoa é homem bobo, pessoa é bruto, wel me também lo vai assim, não. De vrouw had niet gezegd van omdat de man dom is en ruw is, dan ga ik dat ook zo doen. Pessoa de com é mulher tem que parecer para o mês diante de trono de Deus. En waarom? Omdat het vrouw voor zichzelf, voor de troon van God moet vertonen. Ja, esse dia é Deus o bundre assim, mas como de, ja, tá dor com Nabal, tava da cine bak to cine. Não, tá bom, passa numa. Want die dag zou God niet zeggen, oh ja, ik begrijp omdat Nabal zo had gedaan, dan had je zo gehandeld. Ja, ik begrijp, ga maar door. Ja, is que ben Deus também compreender, pessoa, bom mesmo o transformar.
God gaat dat niet begrijpen, want jij moest getransformeerd zijn. Se de boa relação personal com Deus. Dat gaat om je persoonlijke relatie met Que men Nabal te tem mala fé. Waarom die mala fé te da? Nabal had, ondankbare zeggen we dan. In Então, de outra banda, Abigail estava te suportar. Para 1 Coríntios 3. En die andere kant was verdrag Abigail. Ja, es que wat mira, Abigail su karakter te fit den 1 Coríntios capítulo 3. Je ziet dat de karakter van Abigail past in die 1 Corinthians 13. Ja, es que men, de outra palavra, Nabal estava te contrali de 1 Coríntios 3. Nota te amor mes. In andere woorden is Nabal tegenovergestelde van 1 Corinthians 13. Er was geen liefde. Juist. Então, Ribe sei, Abigail estava te bonita de aparência, zowel para dentro como para fora. En boven dat nog was Abigail heel mooi van gestalte, zowel binnen en buiten. Juist. Wat Nabal not het in consideração. Nabal had geen medelijden. Pero Abigail estava te inteligência que Deus deu. Abigail was intelligent. Ja, is que men dat hij karakter, men verschil grande dingen pareja. Er was een groot verschil in karakter tussen deze echtpaar. Apesar que eu ambutava dat hij karakter de diabel. Afgezien dat het man een duivelse karakter had, Abigail nou divorcie. ging Abigail niet van hem scheiden. Ja, is best wel. Corabon, separação te si morto op treze separação of adulterio. Denk eraan, het gaat om als de dood omscheidt of overspel. Ja, is então Abigail se apurba ao menos se subido chelo chiqui repetir aqui. Abigail had geprobeerd het nabouwleven een kleine hemel op deze aarde te maken. Meneer Mano, wij weten, a menos se seja poaia. Zoals zuster White zegt, tenminste, dat kan hij krijgen. Juist. En de bisavo nunca minda. Amper zo aan met die karakter Satanas bijleggen. No, in bisavo gooi. In Eloy zegt nergens van, oh die man heeft een duivelse karakter, verlaat haar. Verlaat hem. Juist, we waken we. En de bis, de manuscript release volume 7, wat je de bisa. In het genoemde boek. Juist. Ding e karakter die Abigail, esposa di Nabal. Oké? In het karakter van Abigail, de vrouw van Nabal. Nós temos exemplo de uma maneira Cristo. Bonita, oké? We hebben een voorbeeld van een vrouw zoals Christus. Juist. Pessoal, mientras que seu esposo está ilustrando lo que por vir homem. Zolang zij, zodra zijn man, lees completo. Ok, mientras que seu esposo está ilustrando lo que por vir homem que está entregado seu mês na domínio de Satanás. Terwijl de man laat zien, illustreert van een man die zich aan de machten van de duivel kan overgeven. Juist. Nós temos o contrário. Sim, mas nós temos o contrário que Abigail sim estava te mover segundo o caráter de Jesus. Kunnen we zien van tegenovergestelde van dat Abigail wel een vrouw met de karakter van Christus is. Juist, pessoal. Esta tinha espírito e fruta de espírito dentro. Want zij bezit de vrucht van de geest in haar. Ita sei de lo que ami e abo meseting ave seja casar no casar. Nós temos de fruta. Dat is wat jij en ik vandaag moet bezitten, het vrucht van de geest. Juist, wacht maar te zeggen wezen. En de wezen, Deus te dreetje e kosnang, e meeste zie je. God repareert de dingen. Hij doet het zelf. En de wezen, ora David attende e notizie di morto di Nabal.
Ja? Horen David, ja. Ja. Wanneer David had gehoord over het nieuws van de dood van Nabal, Ele agradece Deus por sua tua vingança de seu mesmo man. Que men Deus. was David God dankbaar omdat God de raak in God eigen handen had genomen. Ja, se você seguir esse cita, então eu vou compreender que Deus mesmo está handle esse assunto. Als je verder citaat leest, kun je begrijpen dat God zelf de zaak handelde. Ja, is que men die, nós não mesmo bij tu me cos de nos mesmo man. We moeten de dingen niet in onze eigen handen nemen. Abo para que tu representar o caráter de Jesus. Vertegenwoordigen het karakter van Christus. Apesar que o pareja of apesar que o gente na rondo die wat outro. Abo. Afgezien dat mensen rondom je heen anders zijn, jij moet het karakter van Christus representeren. Ja, is was een ding in lugar santíssimo ta abo su nombre de passa. Want in de allerheiligste plek wordt jouw naam genoemd. Juist. Lubide. En tu te bisa que Weet não. dat niet? Senhor ta deseja que a esposa duna e respeito devido na sua esposo. Het Heere wenst dat de vrouw de respect aan zijn man geven. Sempre que essa que está de acordo com a vontade de Deus. Altijd wanneer deze samenhangt met de wil van God. Então significa de é caráter de Abigail, esposa de Nabal. In het karakter van Abigail, de vrouw van Nabal, Nós temos exemplo magnífico de lo que mulher me servira seguindo Cristo. hebben we een magnifiek voorbeeld van wat een vrouw moet, of van hoe een vrouw moet worden volgende Christus. Wat que controle mientras que tem a experiência de seu esposo. Terwijl in het ervaring van haar man. Ja, is uma ilustração de lo que homem por vida pode entregar sua vida na controle de Satanás. Is daar een illustratie van wat een man kan worden wanneer hij zich aan de duivel heeft overgegeven. Ja, is que me pensei nessa bisa romana, é assunto aqui da vida of morto. Daarom zeggen we, broeders en zusters, dit gaat om een leven of dood. Ja, is pensei nessa trata essa sequência de série aqui. Daarom hebben we deze volgorde van deze serie gevolgd. Ja, is die gente portava bisa conta maneira muito extremo. Sommige mensen kunnen zeggen van dit gaat heel extreem. Pero não é extremo, não tá Deus que topa conosco de lugar santíssimo. Het gaat hier niet over extremiteit, het is dat God met ons wil ontmoeten in de allerheiligste plek. Ja, is então ele bisa seja santo, maneira amita santo. En God zei, wees heilig zoals ik heilig ben. Ja, is então primeiro você pensa comigo, por cana dentro da presença de Deus, concutar. Vaak denken we dat we zomaar in Gods aanwezigheid kan binnenlopen. Ani assumo sacerdote por 30 concutáveis, so senão tá morir de Dezelfde, de hoge priester kon niet zomaar binnenlopen in de aangezicht van Jezus, van God, anders gaat hij dood. E mestra reza passu picanan, pedir perdão para e de sua família. Hij had vergevenis moesten vragen van zijn zonen en van zijn familie. Correcto. Amire? Oké, wako. Kijk nu. Revisa. A história aqui está permitindo mira que tem circunstâncias em qual é correto para mulher actuar rapidamente. In dit verhaal kunnen we zien dat er situaties zijn dat het is toegestaan dat een vrouw snel en correct handelen. Com decisão e independência. Met beslissingen en onafhankelijkheid. Ora essa que está e caminho de Senhor. Wanneer zij weet wat de weg is van de Heer. Ja, isso você diz que Nabal não estava de acordo com Deus para o mês.
Ja, waarom? Want Nabal kende God niet voor zichzelf. Assim na mes estava te sumiso na Nabal, Zij was toch onderdanig aan Nabal. pero caminho mes la toma alguma decisão para escapar vida de Nabal mes. Maar waar zij beslissingen moeten nemen om zelf het leven van Nabal te redden, Ja, is het teorie la toma decisão eigenlijk independente. toen had zij dan een onafhankelijke beslissing genomen. Ja, você também se mes queda na banda de seu esposo como igual. Want het zegt, zij moet naast zijn man in Juist. gelijkenis blijven. Ja, is que men tan tempo eta cana, ok, eta volge. Naarmate ze daar bezig is, volgt zij Juist. hem. Juist. Agora, eta bisa, prome obra com meste waarom se den hogar cristiano. Het zegt dat het eerste dat moet gebeuren in een christelijke gezin. Tá para segurar espírito de Cristo te biba inang. Het is om te verzekeren dat het Heilige Geest daar woont. Juist. O que mais nesse que bisa? Juist. Dan wil ik mais que aqui. Sim, e com cada membro de família portuma sua cruz e seguir Cristo coisa bij. En dat elke lid van het gezin zijn kruis kan nemen en Christus volgen waar die dan ook gaat. Juist. Oké, dus dat hoop je importante wanneer we meer aqui na minha irmã. We zien dat dit heel erg belangrijk is. Juist. Agora, eu aqui eu passo aqui. Que mover, pero não estou aqui. Ok, estou aqui. Ja. Ok. Dus de outra palavra, nós mira importância we ave que Deus te toma e eixo de caráter que opina sério, mas espero que o tempo te permitir. Met andere woorden kunnen we zien dat God de issue van de karakter heel serieus neemt. Juist, ok? Então nós mira aqui na in vários versículos, nós não temos essa tour, wat we mira arriba screen. We kunnen hier zien in verschillende Bijbelteksten. Je kan het op de screen zien, we gaan ze niet allemaal lezen. Juist. Até que não vai mira que Deus não te queda contente com ele que te pleita, zondra, rabia, pleita. Weet We kunnen hier zien dat God niet blij is met mensen die ruzie maken, boos worden en ruzie maken. Correcto, maar zo wakker ook het ons. Kijk nu wat hij zegt. Wa, het is eigenlijk para sombra hombre no me se estava su cabeça como com a imagem e a glória de Deus. Het zegt dat een man zijn hoofd niet hoeft te bedekken omdat hij de beeld heeft van omdat hij in beeld is en in de gelijkenis van God. Maar hij moet weten dat de gloria de hombre. Maar het vrouw is de glorie van de man. E te bouwen de vis, e toen kosta originaal voor de Deus. En hij zegt alles komt van de Heer. Juist. Que men de outra palavra, mesmo com Deus que broma, que ame e abo. Met andere woorden, op hetzelfde manier dat God met jou en mij wil gaan pronken. Pas om nós mesmo por demonstrar eigenlijk onze seguidores de Deus, den karakter. En we moeten kunnen laten zien dat we God volgen door middel van onze karakter. Juist, mesmo com de matrimônio também é mesmo cos. Hetzelfde in het huwelijk. Juist. Você moet weten, gloria de hombre. Want het vrouw is de glorie van de man. E hombre, gloria de Deus. En de man de glorie van God. E todos a original voor de Deus. En allebei is gekomen vanuit God. Juist, que nós temos mostra a glória de Deus aqui no mundo. Mire? Wij moeten de glorie van God hier op aarde laten zien. Oké. Agora, nós temos tendência. Soms hebben we de tendens.
So nós que música nós tem razão. So problema a surge. We willen laten zien dat wij gelijk hebben. Er is een probleem gekomen. Ja, is typico de nós como ser humano, hè? Het is typisch als wij als mensen. Nós que busca razão sempre. We willen onze recht hebben. Pero você tem coisa mais bonita, mas se tempo te permitir lo me Er is iets heel moois. Als de tijd het toelaat, dan laat ik het zien. Hij chama silêncio. Het heet Silêncio. stilte. Ele deve usar o silêncio da ouro. Die zegt een stilte, zwijgen. Zwijgen is goud. Wat die hora continua die papia. Soms hoef je niks te zeggen. Continua die defender o mes. Soms je niet eens jezelf verdedigen. Dembo relação. Esposo e esposa. Tussen man en vrouw. In je man-vrouw relatie. Se a homem te fout, tem hora silêncio da ouro. Die bobanda, dama. Als de man fout is, dan is soms het zwijgen goud waard, dames. E vice-versa, caballero. En andersom ook. Se je mulher te fout, tranquilo, tem bem silêncio da ouro. Als het vrouw fout is, rustig maar. Soms is zwijgen goud. Dus het een plakje rabia. Salomon te visa. Het zus de boosheid. Não te turorda ori bula papia. Die me wordt een keer quieto. Het is niet altijd dat je moet gaan praten. Soms moet je gewoon zwijgen. Que turbo razão que o potin queda quieto. Al staat je in je recht, zwijgen. Tempo of hora of dia lo demonstra que o tira som se of no. Tijd of dagen laat zien dat je gelijk hebt. Pese ti hora de bompa, queda quieto, lá zo que texto. Daarom is het goed dat we gewoon zwijgen. E bisa si bo inimigo ti hamber, dune pang. Dune pa come. Proverbio 25:21. Dune. Mira? E bisa isi 25, Yes. 21, 22 kunnen we in eigen vertaling lezen. ja, isi ti se dune ao pa bebe. Dune, não quero sin dune. Pa sombra, assina lo monte na carbon sendi riba su cabeça. Wake? Anto wake next. E Senhor lo recompensava. Wake? Ok. Dus mesmo coisa de caso de Nabal, Abigail com David. Het is hetzelfde in het geval van Nabal, Abigail en David. Deus mesmo atende caso e Nabal muri. God heeft die zaak zelf overgenomen en Nabal is gestorven. Ja, e Senhor por esse 38 vai ter 42, Abigail a casa com David depois. Als je dan leest van 38 tot 42, Abigail is later met David getrouwd. Que me é homem com o caráter de diabo e amori. Die man met het duivelse karakter is overleden. Então, mulher vira livre, segundo Romano capítulo 7, 1-4. A mulher vira livre. En het vrouw is vrijgekomen zoals Romeinen 7, Sim, 1-4. 1 tot en met 4. Então, é por a casa de novo, a casa com David. En dan kon zij hertrouwd. En zij was met David hertrouwd. Ja, dus dan denk je dat de relatie com o caráter de diabo é, ela queda fiel. Zolang zij in de relatie was met die man met het duivelse karakter, was zij trouw gebleven. Juist, que men die suban de la su parte. Dios a recompensar. Had ze haar kant gedaan. Dios a recompensar. God heeft haar beloond. Que men, de outra palavra, caráter me se wordt transformar. Awe. Met andere woorden, onze karakter moet getransformeerd vandaag worden. Se nós que receber o seio de Deus vivo. Als wij het zegel van de levende God willen ontvangen. Que men ding nos matrimônio, esposo e esposa, of nós para com Cristo, seio me se wordt poner na nos frente. Dus in onze huwelijk, vrouw, man of wij met Christus, moet er een zegel op onze huwelijk gezet Pero worden. tanto tempo nos queda riba nos ami, e seio e não pode poner. Maar zolang we op de ikke blijven, kan het zegel niet gezet worden. Wake te bisa,
Denk child guidance, boekie, child guidance, wat je de visa? En de visa, Kijk wat er zegt in deze, hoe leid ik mijn kind? oké, de visa, titolo, unico tesoro que nós atuma for die mundo aqui. De titel, de enige Treasure. treasure. Komt zo weer op. De enige schat die we van deze wereld kan meenemen. Carácter formar segundo a semelhança divino. Het is een gevormde karakter naar beeld van de hemelse. Ja, sim, semelhança divino, likeness. Ja, gelijk aan de hemelse. Divine, oké. Eigenlijk moet die hele zin nou. Oké, dat é único tesouro que nós por riba for de mundo aqui para o seguinte. Dat is de enigste schat die we kunnen meenemen van deze wereld naar de volgende. Juist. Então, es não que tá bom de instrução de Cristo, de mundo aqui. En degenen die onder de leiding zijn van Christus op deze wereld, lo hiba tur logro divino kunan na mansión celestial. zullen alle hemelse, wat ze allemaal hebben bereikt Ja. voor de hemel met zich meenemen. Y den cielo nos mister mejorar continuamente. Trabajo no acaba. En in de hemel zullen we constant worden verbeterd. Con importante, pues, está el desarrollo de carácter en la vida aquí. Hoe belangrijk is dus de ontwikkeling van de karakter in deze wereld? No hay de con nos no por tira falta de otro. Zie je waarom we geen schuld op de anderen kunnen gooien? Pues tan ting, ja, is tan ting wanneer de tira van no, pues so ese saki, pues so di, pues so lagasa. Zolang we blijven van nee, het is, zij heeft dat gezegd en zij heeft dat laten weten. Nós estamos bezig das tardando processo, então Susi está preparando para bem, pero não está tardando. Wij zijn bezig met het beletten van het proces van onze karakter, terwijl Jezus is wel voorbereid om terug te komen. Ja, is que me wak. Abo ta aqui, ainda wanneer de bira, draai rond, sin permitir Yes. Deus transformar. Jij staat hier en je staat te draaien zonder God te permitteren je te transformeren. Ja, is zo stak, então tiki de bin, zo bin hier de maar cerca, aber draai rond que doe. Jezus staat hier en die nadert steeds, beetje bij beetje, en jij staat daar steeds te draaien zonder je karakter te laten hervormen. Juist, então hora que llega te topavo cara a cara com Jesus. En wanneer je aangezicht tot aangezicht met Jezus komt, 5 bawaro transformar. zonder dat je getransformeerd bent. Revelación capítulo 6 in Minterale, let me check. Openbaring hoofdstuk 6, als ik het goed Sí, heb, versículo 5, wakke de visa. vers 15. Openbaring 6, 15. Juist. E reinan di terra e homem een grande comandante e rico e pobre e tu esclavo e homem livre abai esconde. Dinge cueva nang i mei di e barranca nang di e seru nang. I nang abisa e seru e barranca nang cairi banos. Esconde nos per presença di e sungo de sinta riba trono. E pa e furia di e lamci. E pergunta de bing. Paso e dia grande di su di nan furia llega. E quem lo por queda para. So wake? Que men não pode permitir mi transformação worden stroba. Ik kan niet permitteren dat mijn transformatie gestoord wordt. Ja, is me tenho waku hey no. Deus está trabajando com me dinge prueba aqui, se te para transformar a mim. We moeten kijken van nee, God is bezig met mij aan het transformeren in deze test. Minha esposa, sua cabeça duro, ah não, Deus está trabajando com mim.
Ik heb een koppige man. Nee, God werkt met mij. Vrouw heb ik Oh, gezegd. ik heb een koppige vrouw. Ik ben gewend dat de mannen koppig zijn. Nee, Ik heb een koppige vrouw. Nee, God werkt met mij. Juist. Agora, e esposo, su cabeça duro. Senhor te ensinando a mi paciência. Het vrouw zijn Ela vrouw volta. is koppig. Aber volte? Sim. De man is koppig. God werkt met me. Juist, que men, ora que e prova da bini, Senhor te trando ku ami. Wanneer de test komt, God is met mij aan het werk. Juist, qualquer coisa que sucede como na trabalho, na igreja, dentro do barrio, Senhor te trando comigo. Waar dan ook gebeurt, waar dan ook het gebeurt, is God met mij aan het werk. Juist, ami tá aqui. Deus te bezig te skaf me. Huh? Ik ben hier en God is bezig me te schapen. Juist, te bezig te formineertje bolle kina, hè? Doen tiki haks met de bollen tiki mas. Hij is, ik ben hier en hij is het netjes aan het rondmaken. Juist, kina te kwe. Ik kwe curva de ons karakter kina. Kina de vision ainda falta. De bocht nemen in onze karakter. Ano, kina ainda la mi drechet, tiki. De mira mi cara bondentje ainda. Laat me het een beetje bij sturen. Juist, Jesus está wak, het is met de miras, mi cara tiki de Steven Zipper, het doffe ainda, não, tiki ma. Prueba. En die zegt van, ik kijk, ik zie mijn gezicht een beetje in Steven, maar het is dof, laat me het nog een beetje polijsten. Laat me permitir een prueba mas bimpa, mi scafen tiki maken. Laat me het nog een test permitteren, zodat ik hem nog kan bijschaven. Juist, você que deve ser cita, quizás tempo lo llega lo mi que. Você que deve saber, hasta snango tem paciência. Deus te permite prueba biriba. Als het tijd is, dan pak ik die citaat, maar het zegt van zelfs de mensen die heel geduldig zijn, staan God toe op dat testen op hun afkomen. So, é paciência que você deve ter, falta tiki mas. Want het geduld die je zegt dat je hebt, er mist nog een beetje. Juist, Deus te pise de balans, hè? God weegt het af in het balans. Ele diz, não, uma coisa agora bom, Deus que salva nós. Kijk goed, God wil ons redden. Pero wat Deus, no meu momento, justiça, é justiça. Op hetzelfde moment is hij ook rechtvaardig. Ja, pessoal, e não potuma sem passar boi mesa, e potuma nada na bom man para gabo drenta. God neemt geen geld onder de tafel en niks om je binnen te laten. Ja, ze kom meester match pepo drenta. Het moet allemaal goed passen of kloppen dat je binnen kan. Ja, is que oké. Se nós casar of junam papje malo com nós. Als onze echtpaar of kinderen lelijk tegen ons praten. Bo casar, tá bo proimo, bo casar. Je echtpaar is je naaste. Bo meu amigo, amiga. Je beste vriend. Juist. Bo you, de herencia de Deus. Je kind is de erfenis van God. Juist, de pessemes ben op papje kon kutakunan. Daarom kun je ook niet slordig met hun praten. Juist, we zullen não te pertenecen a Deus. Want ze behoren tot God. Juist, que me de outras palavras, não escuta, lá os bichos escuta, seja muito grande e grande. Wij dat volwassenen zijn. Als tu muito chiquito, nós temos que respeitar, tratar bom. Zelfs een kleine kind moeten we respecteren. Dus het is een herencia de Deus, een juw de Deus então. Want het is een erfenis van God. Não passou het muito, te papi concuta com ele, zundre, mande aqui, mande allá. Niet omdat het een kind is, dan praat je lelijk tegen hem of haar en je stuurt hem, haar daar, stuur haar heen. Juist, para sombra é te pertencer a Deus. Want die behoort tot God. E cada de nós tem valor, nós precisamos tratar netjes. En ieder van ons zijn van waarde. We moeten netjes behandeld worden. Juist. Mire, papi netjes gumi.
No zonder Zie je, praat netjes met mij. Juist. Praat niet lelijk tegen mij. No gritami, no papi malo com outro, sem paciência, Schreeuw no niet sério. tegen mij. Praat niet lelijk tegen mij. Juist. Heeft geduld met me. Niet graf tegen me praten. Juist, mas nós não tem direito, nós para diante de Deus, não tem excuus. Daar hebben we geen recht op. Wanneer we in het aangezicht van God staan, hebben we geen smoesje. Juist, maar aqui você me diz com que não está de Deus. Kijk, zie je dat? Want waarom? Wat zijn we van God? Juist, não está? Preto e wow, de verdade? Wij zijn God oogappel. Juist, que mais? Deus cumpre nós com prijs precioso. God heeft ons met een kostbare prijs. God had een kostbare prijs voor ons. Juist, correto. Agora, lá me waxi me põe chega diz, zo menos tem meer rond af. Maar kijken of ik het tot daar, maar we moeten afronden. Sim, nós temos bij je het proces die is rond af. We moeten bij het proces komen van af te ronden. Juist, me que diz que cita zie, me chega na três compras me será. Ik wil graag nog een paar citaten pakken, nemen voordat we gaan afronden. Isaías 64:8. Jesaja 64:8. Je kunt in je eigen vertaling lezen. Maar agora, o Senhor, abota nos tata. E devisa nos ta e clay e abota nos alfarero. E nos turta e obra di boman. Bonita, no? Mooi, hè? Ja, is was mooi. Dios te sunga te forma nos miroanos, tiba. God is degene die ons vormen, geliefde broeders en zusters. Ja, is precies, nos tengo permitir, ayuda outro, reza para outro. Daarom moeten we dat permitteren, we moeten voor elkaar bidden. Ja, is ayuda outro worden formar. Elkaar helpen om gevormd te worden. Dus een grand dia também je kan ten ons karakter en met fit. Is zo'n decreet. Want de grote dag zal komen en onze karakter moet passen met die van Jezus. Het is ook Cristo te spera, zeg de evento de los últimos días. We kunnen uit die boeken lezen. Ja. Die zegt. Sí, Cristo te spera, het is con deseo angelante en manifestación de su mes en su iglesia. Jezus die verwacht met een heel diepe wens dat hij zichzelf in zijn kerk gemanifesteerd kan worden. Ora, escucha bom, ora el carácter de Cristo te ser reproducir perfecto en su pueblo e ora lo e bin para reclamar nan como su mes. Oké, wanneer het karakter van Christus wordt gereproduceerd, wordt perfect gereproduceerd in de een message en dit zal ik net kan met Ingeles. Wanneer de karakter van Christus wordt perfect gereproduceerd in zijn volk, dan kan hij pas komen om zijn volk te innen als de zijn. Juist. Mire, que mendi deseo de Dios vivo lo guardo poner solamente ribesnan, hoe similar na Cristo din karakter. De zegel van de levende God wordt alleen gezet op degene die hetzelfde karakter als Christus bezitten. Juist. Que mendi wak miro, mane Pablo bisa, no laga nyung hindi kita bo corona miro anostima. Zoals Paulus het heeft gezegd, laat niemand je kroon wegnemen. Que mendi no bij kibra cabeça cupa sombra eta kiko bise sei essa saia wak pa abo su karakter te match is die Cristo. Dan ga je hoofd niet berekenen van ja, omdat die heeft dat gezegd en die heeft dat gedaan. Nee, zorg dat jouw karakter
past bij die van Christus. Pessoa ami, no por salvavo. Want ik kan je niet redden. Imeko abo, no por salvami. Het is ook hetzelfde, jij kan me niet redden. Juist. Que men die ami tingu zorg, para mi karakter match. Es un di Jesus de die divisio. Dus ik moet ervoor zorgen dat mijn karakter past met die van Jezus Christus. Juist, we zitten sumamente veel órgãos timbe tenen na kosnang. Die qual timbe bonte niet seguro die je. Daarom is het heel vervelend als je aan dingen vasthoudt die je niet eens zeker van zijn. Dat Cristo atende parte. Ami kobo wak para nos karakter te match. Die het je gaande romano. Laat Jezus dat afhandelen. Jij en ik, we moeten zorgen dat onze karakter met die van Jezus past. Jesus está viniendo rápido, mi romano. Dus nos no tem tempo perde. Jezus komt spoedig, mensen. We hebben geen tijd om te verloren. Es não por receber seio de Deus vivo e te proteger dingen tempo de angústia. Degene die de zegel van de levende God ontvangen en beschermd zijn in de benauwdheid. Ja, meester, escucha bom. Meester refleja plenamente a imagen de Jesus. Moet helemaal de beeld van Christus reflecteren. Ok. Então, beleza. Cita com tekst van ons clausura. Ik ga nog een citaat en één tekst lezen, dan kunnen we sluiten. Dus es citaat que me no poquede sin receber para nos era. Want ik kan deze citaat niet buiten laten. Waque de visa. Hopi serio. Kijk wat het zegt, heel erg serieus. Conflicto de los siglos. Waque de visa. Página 478. De mens der eeuw, nee, de grote strijd. Ok, waque de visa. Eso, me no a traduzir no papiamento. No. Ok, de nada. E de visa, nos por olvidar. We kunnen vergeten. Ok, pero nos no por stop eigenlijk die testificar a nos favor o contra nos. Ok, laat me dizer essa parte um pouquinho mais bom. Mas lieve, me gana tempo. Guardo examinador de ser celestial. Onderzoek worden door de hemelse wezens. Yes, ele sabe se por quita e velo que te separa o mundo visível de invisível. Als we kunnen het gordijn weghalen die de scheiding breekt tussen de visuele en de invisuele wereld. Escucha bom, mano. Luister goed. Y ayunan die gente por mira e ángel apunta cada palabra. Dus wanneer we die tussengordijn halen van deze twee werelden, kunnen de kinderen van God de engelen zien welke elke woord opschrijft, dus noteert. Carabon. Cada palavra que nos papel te wordt notar. Cada. Denk erop, elke woord wordt genoteerd. E cada acto. KB-syndroom. Juist, cada acto nós também ganhamos back dingen dia de vício. Hoe peligroso é que man. En elke gedrag die we hebben vertoond, krijgen we die terug op de dag van des oordeel. Juist, então, hermano, vai ter meer seriedade assunto aqui. Zuster White zag de ernstignis van deze situatie. So, caramba, Deus a mostrar que também passa. God heeft haar laten zien wat gaat gebeuren. Então, de bisa wa quanto palavra nang eure enos no stop die pronunciando mes. Dus als we dat allemaal weten, dan zouden we heel veel woorden niet meer uitspreken. Nós stop die pronunciando, de bisa quanto
acto nang nosta kedeur singasi o. Dan zouden we heel veel draag niet vertonen. Maar ik para quieto, bia met elkaar met dalingen zitten, of zo met daar is een boekje. Ben je daarbij stilgestaan? Eén keer heb ik tegen deze site aangelopen toen ik deze boek aan het lezen was. Por alumina zit ik maar, Dios dan. Ik kon deze citaat niet meer vergeten. Ik zei, God help mij. Correcto, we zullen het assunto en quanto di mi. Mi Dios te su nombre também passa. Want de zaak gaat over mij. Mijn naam gaat voor de oordeel. Bom nombre no passa. Uw naam gaat voor de oordeel. Je vraagteken ta kom lo e passa. En de vraagteken is, hoe komt die voor? Oké, laten we sera. Laten we afsluiten. 2 Pedro 3 Jesum e de bisa en adelante. 2 Petrus 3 vers 11, kun je in vertaling lezen? Oké, dus bij clausura que sac. Como que tur e cosna aquilo worden destruir de maneira aqui? Que sorto de gente vos necessita de conducta santo e devoto, esperando e purando a venida de dia de Deus, para qual motivo é cielo não lo destruidor e queimamento e elemento não lo dirti de calor intenso, mas segundo sua promessa, nós estamos esperando cielo não novo e terra novo, em qual está viva justiça, ok? Pensei, estimaram, como que o bolso está espera e coisas aqui, seja diligente para bolso, com de paz, sem mancha e sem culpa. Meu irmão estimado, nós vamos clausurar a noite. Geliefde broeders, we kunnen vanavond afsluiten. De maneira que we escutar laatste dingen aqui, denk Jesus. Zoals je de laatste dagen komen en je luistert in Jezus Christus. Tem perdão completo, não importa que papia. Is complete, totale vergevenis. Het maakt niet uit wat je had gesproken. Não importa que você zundra, boca sa, babise tanto ko awaki, Jesus ahala bo atenção a noite. Het maakt niet uit wat je allemaal tegen je echtpaar had gezegd in boosheid. Geeft niks. Jezus heeft je aandacht vanavond getrokken. Ja, is não importa como trata bo you chiquito. Het maakt niet uit hoe je je kleine kind had behandeld. Awe basaku pa chiqui que tabo tingo respete do ne amor. Vandaag ben je bewust van geworden dat hoe klein die mag zijn, je moet hem of haar met respect behandelen. Ja, especially Jesus die lagi mucho nan bin cerca mi. Daarom heeft Jezus gezegd, laat de kinderen tot mij komen. Ja, esse sungu stroba nan di bini também yo mara piedra de molina na sua garganta. Penso mesmo de água. Degene die de kinderen tegenhouden om tot Jezus te komen, zegt Jezus, kan die beter zo'n, hoe noem je die prene molina trouwens? Hoe noem je die van? Die grote steen die ze gebruiken om granen te malen, aan zijn nek kunnen hangen en ze in de zee. Pastor di kong e mucho Dios te estimebo e merece bom trato di bobanda. En waarom? Want dat kind houdt God heel veel van en die heeft de recht om goed door jou behandeld te worden. Ja, is que mendi apesar que nos pora falha com outro gente nan tambe com rondo di nos. Afgezien dat we desondanks dat we ook met andere tekort, slecht hebben behandeld rondom ons heen. Dios por perdonar-nos completo a noite. God kan ons in zijn totaliteit vergeven. Agora que tá bom nombre também passa, não dimi, dibo. Denk erom, het is jouw naam, is degene die voor God verschijnt, niet de mijne. E di mi parte também é dimi também também passa. Aan mijn kant, de mijne, die gaat ook voor God verschijnen. E a pergunta tá, é passa com perdão,
Skibi tras die mijn nummer. De vraag is, verschijnt die dan met is vergeven erachter geschreven, achter mijn naam? Laten we reza. Laten we bidden. Tara di amore we noci ba papia con cada un di nos. Geliefde Vader, vanavond heeft u tot een ieder van ons gesproken. Senhor, we mostra we noci con dingen die di wiselo non ti nada scondi pa abo. Heere, u heeft ons laten zien dat op de dag van des oordeel dat niks voor u is verborgen. Ja, is mi patrato in de malo per de wisse mi te bin contra con ne. Ik kan slecht tegen iemand doen, maar op die dag zal ik het tegenkomen. Per se tata di amore la nos dura nos se amore per nos postima outro con ne. Daarom, Heere Jezus, geef ons de liefde dat we elkaar daarmee lief kan hebben. Maar nós não simplesmente papia di ta uno, pero bibe uno e. Dat we niet maar alleen zeggen dat we één zijn, maar dat we in eenheid leven. Ja, is maar nós não simplesmente papia estimação, pero senão di verdade nos por estima. Dat we niet alleen maar zeggen dat we het lief hebben, maar in werkelijkheid lief hebben. E nós não podemos simplesmente bisa ma perdonar per di verdade ma perdonar. Maar dat we niet met woorden zeggen, ik heb je vergeven, maar in werkelijkheid elkaar vergeven. Senhor, ajuda-nos compreender que é estimação. Heere, help ons begrijpen wat liefde is. Reconciliação e perdão. Het herstellen en vergeven. Juist. Dat is de amor que palavra aqui penetrada em cada de nosso coração de noite. Heere Vader, laat al deze woorden in onze harten doordringen. E mientras que nós também dormimos, nós podemos revisar nos vida. En terwijl we gaan slapen, onze leven kan nagaan. Quita nos mente voor die nos proimo, nos casa, nos jupero, nos bewak nos mes. Al onze gedachten van onze kinderen, onze echtpaar af, laat ons op onszelf kunnen focussen. En para nos examinar nos mes, para wak si nos den fe. Dat we onszelf kunnen gaan onderzoeken om te kijken of we goed staan. En ons pedimento a noite tata, in nome de justi ma Cristo Jesus. Amen. Dit allemaal vragen we u, Heere, in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus. Amen. Amen, amen, amen. Dank je, Romano. Bedankt mij, broeders en zusters. Op onze tempo, we passen we Janine. Bedankt voor jullie tijd. Ik geef het woord over aan zuster Janine. Amen, dank je, Roman Stephen, para tremendo mensaje de esta noche. Bedankt, broeder Stephen, voor de goede boodschap voor vanavond. En dank Lieselot voor vertaling. En we willen ook zuster Lieselot bedanken voor de vertaling. Agora que nós também se cantiga tema voor cantador de Nella. We gaan verder met het themalied, gezongen door zuster Nella. Sí, mite. Ok. Mi parti feliz, che familia di Dios, lavada en el fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana sigur, mitum parti de familia, e familia di Dios,
Lobo tene nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tung família, e nos turta uni. Ora tá sufriendo, nos turta sin pie. E em cada vitória, nos turta goza. Mitum parte feliz, de família de Deus, lava de fuente, mita limpia. Junto com Jesus, nos tacana seguro. Mitum parte de família, e família de Deus, de ecas de pobre, pe palácio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Dios. Mitum parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia. Junto com Jesus, nos tacana seguro, mitum parte de família. E família de Deus. Amém. Amen, dank je, Romanella. Dus assim que eigenlijk nós aí gana last dia die se hele maand die campagne. Zuster Nelle, zo zijn we aan het einde gekomen van de hele maand seminar. En espero que nós assim hopi. Ik hoop dat we heel veel hebben geleerd. Anto que nós sinti nós também junto com refúgio, anto que nós ter parte do mundo que nós família em Cristo. Dat we ook mogen voelen dat we samen met de gemeente Refugio en ook wereldwijd één gezin is in Jezus Christus. Agora ik quero apontar com Mark Tei, passe oração. Ik wil vragen of Mark er is om te bidden. Nós estaremos. We zullen bidden. Amen. Nós stato que tu vive na altura do cielo, o bom nome seja bendicionado, alabado e glorificado e agora para toda a eternidade. Senhor Deus, me agradecido a noite um dia mais de por a boa palavra. De junto nós por estudar, Senhor, boa palavra santo e saca lesna, Senhor, para nos bom de nos caminhada para junto cubo. Permitir, Senhor, que a palavra aqui por dentro de nós ser, Senhor. Assim que nós por tomar ação, assim que nós por ter direção, que está iba na vida eterna. Danke, Senhor, para Brother Steven, que essa aqui para nós, para o povo de Deus, a noite, permitir, Senhor, plano de gente, tá outro foi o plano. Pero, Senhor, boa tem a última palavra. Permitir que a palavra possa ser recebida e assim, Senhor, exemplo não e fruta não para o ar que é for. Senhor Deus, nós te põe cada na plataforma aqui. De momento. Nós te põe toda decisão de momento.
E, Senhor, se está possível, nós por mira, cos não grande suceder, tem nos vista, para honra e glória de Bo, santo nome. Dona-nos duche a noite. Permitir que nós por bem junto amanhã para seguir adorável de espírito e de verdade. Dona-nos, Senhor, e resto de sábado aqui também, como uma experiência nova. E que a noite que lo vira inolvidável, Senhor. Passina que da corda e campanha aqui. Danke, do Jesus. Danke para tudo outro coisa não que barrasse. E vou estar sendo e também assim. Bem mais te agradecido, em nome de Jesus, para tudo coisa não bom. Amém. Amém. Danke, Roman Mark, para a oração. Então, assim que me quer a Jan Romana Antor. Nogmaals, sábado bendicional. Então, nós está topa Romana Antor. Amanhã, que Deus está orou. Na refúgio. Então, agora que nós temos parte de bautismo também. Na Maria Rufa. Dus nós está esperando Romana Antor. E Nana. Feliz noite. Então, ja, danke voor Romana dat papa aanwezig hebben. Amen. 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 Boa noite, então bom sábado. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo vai ter vigília. E horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não está casado, ou pensar que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema não lo toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o portei inter el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062-695-418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2. Sufre